Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Ik ga het hebben over Oekraïne en Rusland. Er zijn twee zaken ongelooflijk belangrijk in een oorlog. De eerste is logistiek. Als je dat niet op orde hebt, dan kan je die oorlog vergeten. Het tweede is dat je je vijand nooit moet aanvallen op het sterkste punt van je vijand. Nou, die twee dingen zijn ongelooflijk belangrijk. En ik ga nu even minder vriendelijk worden voor mensen die antwoord geven op video's die dan zeggen: waarom gaat Oekraïne niet in Oost-Oekraïne hier aanvallen? Want hier ligt Avdiivka, dat ligt hier. Dat is begin dit jaar verloren gegaan en de Russen zijn die kant op gegaan. Waarom houdt het ze niet tegen? Nou, het houdt ze wel tegen, maar heel beperkt. En probeert daar de schade beperkt te houden, maar gaat daar niet volledig de verdediging in. Dat wel doen zou ongelooflijk stom van Oekraïne zijn. Dat is de manier om een oorlog te verliezen. Ik heb het even hier niet liggen, maar het boekje Art of War van Sun Tzu geeft ook aan: je moet de vijand aanvallen daar waar die zwak is. En dus niet op de plek waar die sterk is. Dus daar ga je hooguit verdedigen en het hem zo zwaar mogelijk maken. Maar je gaat daar niet een alles of niets gevecht houden met de vijand. Wat ga je dan wel doen? Nou, dat wat Oekraïne aan het doen is namelijk, dat is elders aanvallen. En we zien dus dat Oekraïne hier aanvalt. Waarom hier? Waarom niet hier? Nou, dat heeft alles te maken met logistiek. Als we gaan kijken naar waar de logistiek voor de Russen interessant is, dat is hier. Hier kunnen de Russen heel makkelijk bij. Dit is voor Rusland relatief dichtbij. Dus dat is heel gunstig. Voor Oekraïne is dit heel ver weg. Want Oekraïne heeft een hoofdstad die eigenlijk een beetje midden en links ligt. Dus het is heel ver weg voor Oekraïne. Een aanval hier in het noorden is voor Oekraïne veel makkelijker. Dat is dichterbij en het is voor Rusland veel verder weg. Hoe gek dat ook klinkt, want het ligt wel dichter bij Moskou. Maar dit gedeelte van het land is vooral, zeg eventjes, tuinbouw. Dat is niet het zwaar gebeuren. Als we kijken naar wat dit gedeelte voor Rusland is, dit is veel belangrijker economisch gezien voor Rusland. Dus vandaar dat het ook hier gewoon voor hun veel makkelijker is. Daarbij is het dan zo dat Oekraïne, als we daar kijken, hier dit deel had Rusland relatief veel Oekraïners die voor Rusland waren. Dus dat heeft ook een voordeel. Maar je ziet al aan die spoorwegen dat dit makkelijk te bereiken is voor de Russen en veel slechter voor Oekraïne. Dus dan is dit niet de plek. Maar Sun Tzu zegt al van je moet dus echt aanvallen daar waar je vijand zwak is. Nou, dat bleek dat die vijand daar dus heel zwak was. Dat had Oekraïne goed gezien. Dus daar val je dan aan bij Sumy. Dit is briljant. Je kan natuurlijk ook zeggen, je valt ook hier aan. Maar hier is ook Rusland nog relatief sterk ten opzichte van wat er hier in Sumy gaande was. Dus vandaar dat dat zo is. En als je dan het commentaar hebt van maar ze verliezen hier zoveel grond. Nou, als we kijken hoe groot Oekraïne is, dan praten we over dit hele gedeelte. En in een half jaar tijd heeft Oekraïne dit stukje verloren. Dus als dit een half jaar is, dan moet je eens kijken hoe lang Rusland er dan over doet om heel Oekraïne te veroveren. Oekraïne doet dit heel goed. Die zijn wel aan het verdedigen, maar proberen dat zo te doen dat ze zo min mogelijk verliezen. Oekraïne kan die slag daarbij Avdiivka, hier in het oosten, die kan ze nu niet winnen. Rusland heeft te veel soldaten, heeft nog te veel materiaal voor Oekraïne om de Russen op hun sterkste plek te vernietigen. Dat is gewoon te veel voor Oekraïne. Moet je ook niet willen. Maar wat je wel wil, is die Russen blijven verzwakken. Iedere dag weer moet die Rus uit zijn verdediging komen en die aanval in. En op het moment dat ze uit die loopgraven komen, zijn ze kwetsbaar. Dan pakken die Oekraïners ze op. Vervolgens zie je dan dat de Russen toch wel blijven komen en weiland na weiland
overmeesteren. Ja, dat is helaas niet anders. Dat is de prijs die je dan betaalt. Maar wat Oekraïne hier dus doet, door die terugtrekking van Oekraïne, gebruiken ze wat eigenlijk Rusland altijd heeft gebruikt, namelijk het land. De diepte van het land gebruiken ze om die verdediging goed te laten plaatsvinden. En die is ongelooflijk duur voor Rusland. Nou, waarom dan nu die aanval hier in het noorden van Oekraïne? En waarom heeft Oekraïne in 2 weken meer grond veroverd dan de Russen hier in een half jaar? Nou, dat heeft alles te maken met het feit dat de Russen hier dus in het noorden ongelooflijk zwak waren. En dat heeft te maken met politiek. Rusland heeft dienstplichtigen hier in het noorden neergelegd. En die dienstplichtigen, daar heeft hij een deal met zijn bevolking. Die worden niet ingezet in de oorlog. Alleen mensen die een contract hebben gesloten met het leger, die worden ingezet in de oorlog. Dus hier lag in het noorden een relatief zwakke verdediging. En daar heeft Oekraïne ongelooflijk mooi gebruik van gemaakt. En dat doen ze nog steeds. En ze hebben dus al heel veel dienstplichtigen gevangen genomen. Maar Rusland heeft nu een probleem. Want er zijn niet meer soldaten in Rusland dan ze nu al inzetten in Oekraïne. Natuurlijk zijn er wel soldaten in Moskou en dergelijke, maar je hebt ze daar ook nog steeds nodig vanwege de staf, maar ook vanwege de luchtaanvallen. Want Oekraïne heeft ook heel veel drones die ze sturen en die moeten ook weer geprobeerd worden om ze tegen te houden. Dus dat dan weer wel, maar Oekraïne zorgt er dus voor dat Rusland een probleem heeft, want welke soldaten gaan nu naar het noorden? Nou, Rusland wil niet die aanval in Oost-Oekraïne stoppen. Ja, en als je dat dus niet wil, dan blijft dat gat hier bij Sumy, dat blijft dan bestaan. Nou, daar is nu dat spel gaande van oké, hoeveel kan je Rusland raken voordat ze zeggen van ja, wij stoppen het offensief in Oekraïne, in Oost-Oekraïne, om dus het probleem wat we hebben in Rusland zelf op te lossen. Dat is nu gaande. Die afweging, dat dilemma heeft Moskou. Daar heeft Poetin. En daar zullen ze moeten kijken, wat gaan we daarmee doen. Maar Oekraïne speelt dit ongelooflijk slim. En als je dat niet doorhebt, dan heb je gewoon echt een gemis aan militair inzicht. Het is niet anders, maar als jij denkt dat Oekraïne hier in het oosten vol moet verdedigen en misschien die Russen daar moet verslaan, dan begrijp je er echt gewoon helemaal niks van. Nou, ik hoop dat je ondanks dat, als je dat dacht, dat je dit toch een goede video vond. Ik hoop eigenlijk dat je wist dat dat zo was, maar goed, als dat niet zo was. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. We zitten vlak bij de 20.000. Het zou ongelooflijk leuk zijn om vandaag nog boven de 20.000 abonnees te komen. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe!